Mijn naam is Nel van Hartenveld. Ik ben Tai Chi en Qigong docent in de regio Zeeuws-Vlaanderen. En vanavond zijn we hier in Breskes bij Chibi-Otaria. En achter mij zie je de gevorderde groep lopen, de 24-vorm Yang-stijl, de Chinese bewegingsleer. En waar komt die bewegingsleer vandaan? Die komt uit China, dat is al een eeuwenoude bewegingsleer, die dus uit 2 delen bestaat. Qigong wil zeggen werken met je levensenergie. En Tai Chi wil zeggen bewegen op voor jou het hoogst bereikbare niveau voor dit moment. En waarom doen die mensen dat? Die mensen doen dat in eerste instantie om rustig in beweging te blijven. Je traint je hele lichaam door. Maar het is geen harde stijl wat wij doen, het is juist een hele zachte stijl, waardoor je dus je pezen en gewrichten en spieren optimaal zacht beweegt. En dat is werken aan balans, aan evenwicht en aan ontspanning. Kan ik het vergelijken met yoga? Jazeker, ja. Er wordt altijd de vergelijking met yoga gemaakt. Yoga is vaak statischer dan Tai Chi en Qigong. Tai Chi en Qigong beweegt wat meer. Dat is een belangrijk verschil. En hoe is die bewegingsleer naar hier gekomen, naar Nederland? Nou, die bewegingsleer is langzaamaan verspreid. De laatste 30 jaar steeds meer. Ik doe zelf 30 jaar aan Tai Chi en Qigong. En je merkt dat er steeds meer docenten zijn, worden opgeleid ook hier in Nederland. Maar vroeger was het eigenlijk zo dat mensen die wilden trainen naar China gingen, daar soms een jaar of langer verbleven. En dan gekwalificeerd werden om die bewegingsleer mee te nemen buiten China. En wat vind je zelf de voordelen van deze bewegingsleer? Ik vind dat het heel verrijkend is voor je ontwikkeling, omdat je niet alleen maar met uiterlijk bezig bent, maar zeker ook met je innerlijk. Dus binnen de Qigong heb je allerlei draaiingen en bewegingen die gericht zijn op het soepel houden van de meridianen. En de meridianen zijn de lijnen op je lichaam waar de acupunctuurpunten op liggen. En die staan allemaal in contact met je organen. Dus door die bewegingen te maken, die draaiingen en die zachte strekkingen, masseer je daarmee ook niet alleen de spieren en de pezen, maar ook al je ingewanden. Ja. Het heeft iets te maken met de acupunctuurpunten. Ja, zeker. Ja, zeker. Er zijn ook veel wrijvende, kloppende, masserende bewegingen bij de Qigong. Omdat je dan zelf die doorstroming van die levensenergie, de Qi, in je lichaam bevordert. En dat is eigenlijk, zeggen ze in China zo, acupunctuur is EHBO. Bij een acupuncturist worden in eerste instantie de klachten verholpen om de energie weer beter in gang te zetten. En daarnaast krijg je dan, als het goed is, allerlei aanwijzingen hoe je je leefwijze beter kunt veranderen. Zodat je je energie zelf beter opbouwt, niet te veel energie weggeeft. En daarbij zijn er altijd Qigong en Tai Chi bewegingen die zorgen dat je lichaam soepel blijft om eigenlijk meer klachten te voorkomen. Voor welke leeftijd is het? Eigenlijk voor alle leeftijden, ja. De meeste mensen die Tai Chi Qigong doen zijn toch wel boven de 40, maar de laatste jaren zie ik steeds meer jongeren die het komen doen. En ik geef zelf ook lessen aan kinderen. Dus voor kinderen en jongvolwassenen zijn er wat hardere stijlen, waarmee je bijvoorbeeld ook met een waaier of een stok of een sabel werkt. En dat is wat meer expressiever. De Tai Chi is ingetogener en daardoor juist heel geschikt, ook voor oudere mensen, voor chronisch zieken. Zelf geef ik ook lessen aan kankerpatiënten die weer rustig na de behandeling of naast de behandeling in beweging gaan komen. En juist omdat die bewegingen zo zacht zijn, zijn deze stijlen daar enorm geschikt voor. Als er kijkers zijn die geïnteresseerd zijn om mee te doen, waar moeten ze zich dan opgeven? Nou, het gemakkelijkste, kijk je even op de website natuurlijk, www.altijdjong. Changqing is mijn naam van mijn school. Heb ik gekregen van mijn Chinese docenten. En dat betekent langer fit of altijd jong. En ook mijn e-mailadres is info@altijdjong. Ik geef veel lessen.
door de hele week. Dus ik ben telefonisch niet altijd bereikbaar. Maar via de mail en via de website werkt uitstekend. We zijn nu in Braskens. Geef je ook nog op andere plaatsen les? Ja, ik geef in totaal op 11 locaties les. Op maandag in Hulst en in Ossernisse. Op dinsdag 2 groepen in Terneuzen. Dan 's avonds 3 groepen hier. Op de woensdag weer een oudere groep. 's Ochtends in Terneuzen en 's avonds in Oostburg. De donderdagmiddag in Terneuzen en de vrijdag in Biervliet. Dankjewel. Dus ja, de hele regio kan, als die wil en geïnteresseerd is, komen kijken. Oké, dankjewel voor het interview. Ja, graag gedaan.